Hey, goedemorgen. Goedemorgen. En we zijn nu weer met den karkissen van de derde hoofdstuk. So, in de laatste video dat een kleine beetje metdelen van dat de vierde kapitel heeft nog kapitels in zich en dan gaat het naar den vijfde kapitel. Er zijn 5 kapitels met alles top en een karkissen en de vierde kapitel heeft nog, wat ik altijd zie, 4 kapitels in zich. So, aber wat genannt hier, de derde hoofdstuk. Op Engels würde wir both zijn part 3. Oder, I guess, ik weet niet hoe dat hoofdstuk herkomt. Ik kan dat niet zo recht, aber we würden kan ganz aplotisch zijn, port. So, de derde hoofdstuk, de derde port. Van den vierden kapitel, de derde port. So, ja, wieder gaan met dit hier. Ik word het hier even lezen, de even snat. Ik wil ook van hier weer de even snat op Engels lezen. The Redemption of Man Through Christ, chapter 1, part 3. How redemption was promised by God. En so dan plot iets hier van den Mensch seine Radung der Christus, kapitel 1, van de derde hoofdstuk. Van God zijn verspreken dem Mensch te raden. So dit is voor Jezus in de tijd. Zeer interessant, amen, im ogenblik. En hier waar we dan naar de eerste vrouw gaan. Heeft God de Heer den Mensch in zo'n eland in zo'n elenden toestand geluten. Nee, hij heeft zijn volk gered. So wat van een toestand heeft? We reden de laatste mijn gedächtnis, die zullen me denken, van de volging van de zinnen vol. So de mens weer nu gevallen, er weer een trauning passiert. En nu de vrouw is, heeft God dan de mensen in zo'n toestand geluten? Nee, hij heeft er wat met je doen. Amen. So de tweede vrouw is, woeder heeft God dat je doen, dat hij de mensen dat een rading geven. Doordat hij zijn einzigen Zoon geven deed. Wow, hier komt dat nan, hier komt Jezus Christus nan, amen. Wo kan God zijn Zoon geven? Dat is de derde vrouw hier. Hij muss zo als een mens geboren worden, zodat hij door zijn dood dem mens nou, laat me dat nog einmal lezen hier. Wo kan God zijn Zoon geven? Hij muss zo als een mens geboren worden, zodat hij door zijn dood dem de macht wegnemen kan, die den dood en zijn macht had, dat meint dem bösen Feind. So, de böse Feind had de macht over den dood, zoals het hier zei in dat. En God, die mensen gestal neemt, werd geboren als een mens, en kwam hier mank eden, amen, en leeft mank ons. De vierde vrouw, wir door kein andere weg voor onze radung. Wir door kein andere weg wat er kan passieren. Nee, door wir kein andere die dort doen kunnen, ook kein broeder kan den anderen raden. So, ik kan niet voor die sterven. Ik kan niet voor de wereld sterven. En du kannst ook dat niet. Wo wir zijn Zindhof. Dat brug God zijn Zoon, Jesus Christus. Wow. Halleluja. Vielleicht merke ich hier Schluss. En dan ga ik wil een beetje weer gaan. Van dem Versprechen und Orm en de Väter voor dem Gesetz. So, dit is voor dat Gesetz. Wow. Wo können die Menschen weten dat ein Drader kommen en de Versöhnung für unsere Sünden übernehmen wird? Wow, das ist schon eine große Frau. Gott, der Herr, leidt Orm dort weiten. Hij zei zu de Schlange. Einer van de früh nu kommen wordt die den Kopf wegkringen en du warst de Haak stecken.
De zevende vrouw, wies dit versprechen op Christus? En de antwoord, ja, dat wies op Christus, dat je kritzig wordt. En dan de nächste vrouw, haben die gelovende Menschen voor de zinvloed, de grote Überschwemmung op de Erdball, und dit versprechen geglaubt. So haben die wat door Gott seine Menschen wären, Israel. Haben die und dit geglaubt vor der Sintflutbereich? Vor Noah seine Zeit? Ja, Abel hat im Glauben geopfert, und so haben auch Henoch und Noah daran geglaubt. Interessant, ich habe nicht mal gelesen, der hat hier nach Noah rechnen dann in der Antwort hier. Wem hat Gott dit Versprechen noch klarer weiten lassen? Abraham, Isaac und Jakob. Hij zei zu jedem von an, en die sollen alle Geschlechter ab Erden gesegnet worden. Wow. Ich will hier Schluss machen. Ich probiere meine Videos ein bisschen korter zu holen, 5 Minuten, eins muss ein bisschen saß. Aber ich probiere 5 Minuten zu holen. So, ich gucke für jemand, als dann sehen was, für mich als dann sagen und sehen was. Ich gleich dem sagen, auf Plattdeutsch, dass wir reden tun, dass wir das verstehen können. Und es steht in einer anderen Sprache. Ich gleich nochmal diese Woche zu sagen, ich weiß, die Mehrheit von unseren Menschen, wir können nicht Hochdeutsch lesen. Aber wenn wir noch lesen können, wir können das nicht verstehen, die Mehrheit. So, ich gleich dort grüßlich sagen, dass wir diesen haben auf Plattdeutsch. Ich will hier Schluss machen, und beim nächsten Mal, Gottes Frieden, Fried, mal dich weiter.